Ja, beste kijkers, ik stel aan jullie voor ons nieuwste innovatieve systeem. De Safety LED Clip System. We hebben hem verkrijgbaar in een action pack en in een pakket dat je het zelf kunt samenstellen. Kun je ook rechtstreeks op fluorocarbon vissen of op een voorslag. Nou ja, wil je voor gebruikersgemak gaan, pak je de action pack. Heb je de 3 met een meter leader, alles erop en eraan, swivels erbij, kun je gelijk vissen. Wat maakt deze clip zo uniek? Nou, je ziet dus eigenlijk dat de onderlijn altijd in een tegenovergestelde richting van het lood komt te staan. Daardoor heb je veel meer druk op de inhaking en met het kopschudden komt het palletje los. Nou, het palletje wat erin zit, dat zorgt dat je altijd een constante druk hebt. Die constante druk is super fijn, dan weet je in ieder geval dat het lood altijd loskomt en dat de vis niet het loodgewicht kan gebruiken om zich van de haak te ontdoen. Nou, ga je drillen, komt die gewoon weer terug. Je hebt hier dus ook te maken met een dubbele registratie, hè? 15 of 20 centimeter hier betekent 40 bij de beetmelder. Dat is een groot voordeel. Nu zijn er reeds meer systemen op de markt waarin een lus wordt gebruikt voor de dubbele registratie. Maar heel vaak strookt de lijn een beetje op. Ze wrijven tegen elkaar aan. En dat probleem hebben we getackled. Ik zal jullie even meenemen close-up, dan kun je zien wat ik daarmee bedoel. Je ziet hier heel goed dat de lijn dus niet dubbel langs elkaar heen gaat, maar buitenom. Dat buitenom zorgt ervoor dat het eigenlijk enkel erdoor loopt, maar je wel die dubbele registratie krijgt. Je hebt dus veel minder wrijving. Het gaat dus eigenlijk vanzelf haast. En dat is een groot voordeel, want zeker met gebruik van dikkere lijnen heb je anders het idee dat het opstroopt en dat je lijn zelfs gaat kinken. Dat voorkom je nu op deze manier. Nou, kort samengevat, een super effectief en innovatief systeem die je op elke situatie kunt inzetten en we niet meer uitgaan van loodverlies, maar juist van loodbehoud. Nou, ik zie je heel graag op Karp Zwolle of anders ergens anders aan de waterkant.